Nee, ja. Dat is recht. Dat is recht. Dat is recht. Hoor, echt. Dank echt. Ja, echt. Dank echt. Ja. Wanneer al wat ik zeg, los je kunt man. Man dans met robots. Dat is mensen. Die man die dansen voor. Als robots zijn nee. Let je gezicht in. Het moest niet net geld geven één. En dan teruggegeven, dat was aan een YouTube, dat kan je teruggeven. Ja, kwaad. Ja, waarom? Ja, maar die zullen er pas terug Ja, dat is recht. Dat is recht. zie je hoeveel ik zo'n talent drinken en uitgaan op die manier. Dat is recht. En als ze die bos zijn. Wacht. Ja, bedankt. Ja, dat is die bos. Ja, echt. Ja, echt. Het is weg. Ja, ik moet wel weg. Nee, echt. Dank echt. Tom. Dan naar je dom. Hé.